if it's like this, we go party hard like we want championships. Hey beautiful ladies, dankjewel dat je kijkt naar een nieuwe aflevering Enterprise Me TV. In deze aflevering laat ik je zien hoe je clean kruidnootjes kan maken of speculaas, wat jij wilt, voor Sinterklaas aankomende week. Ik moet heel eerlijk zeggen dat het enthousiasme niet zo was als meestal bij clean recepten. Kan ook zijn dat jullie vinden dat sommige dingen gewoon heilig zijn en dat je daar geen clean versie van moet maken. Maar ik dacht, ik deel het gewoon met je, want ik maak het zelf vaak door de week als ik helemaal gek word van al die pepernoten om me heen en denk, ah, ik wil gewoon pepernoten eten, maar toch eigenlijk een voedzamere variant wil dan puur de suiker en de boter en het meel van de gewone variant. Mocht jij dat ook hebben, dan is dit recept voor jou. En mocht je zoiets hebben van, nee, sommige dingen moet je alsjeblieft geen clean versie van maken, dat is helemaal niet gezellig, dan kan je deze gewoon skippen en dan zie ik je gewoon volgende week. En oh my god, we zijn met z'n 5000. Holy shit, dat is een dansje waard. Your hands if it's like this, we gon' party hard like we won championships. So put your hands up, wave them, it's a celebration. Dankjewel als je geabonneerd bent. En als je nog niet geabonneerd hebt, join dan nu, we zijn met z'n 5000. Holy shit, ik ben helemaal buiten adem. Dankjewel. En natuurlijk gaan we dit vieren met de winactie, want ik heb geshopt voor jou. Aan het einde van de video zie je wat je kan winnen en wat je daarvoor moet doen. Tot zo! Verwarm de oven voor op 150 graden. Voor de clean kruidnootjes heb je nodig havermout, ontpitte dadels, 2 theelepels speculaaskruiden, 1 theelepel bakpoeder, een snufje zout en koude boter. Als je vegan bent en geen boter eet, dan kan je natuurlijk altijd kokosvet gebruiken. Toevallig heb ik er nu voor gekozen om roomboter te gebruiken, maar dat hoeft niet per se. Om van de havermout meel te maken, doe je het in een keukenmachine. Ik gebruik hier de Magic Bullet en dit werkt voor mij prima. Ik doe het wel in 2 keer, omdat het cupje van de Magic Bullet niet zo groot is. Maar als jij een gewone keukenmachine hebt, dan kan je natuurlijk alles in 1 keer doen. Als je geen keukenmachine hebt, dan zou je het eventueel ook alleen met de havermout kunnen proberen. Ik denk dat de pepernoten of kruidnoten dan een stuk grover worden. Maar hey, ik zou zeggen, probeer het uit. Misschien is het hartstikke lekker. En dan gaan we de dadels ook blenden tot een soort papje. Hiervoor doe ik de dadels in een wat kleiner cupje van de Magic Bullet, want dat blendt net wat makkelijker. En daar doe ik ook een klein beetje water bij, want dat blendt net wat makkelijker. Ik schraap af en toe wat van de zijkant, omdat dat net iets makkelijker blendt. En dan blend ik weer verder. Dan krijg je dit smakelijke dadelpapje wat je gaat gebruiken in plaats van suiker. Ik heb een voorkeur voor dadels, omdat de suiker daar in de gehele vrucht zit. Bijvoorbeeld kokossuiker is wel low GI. Als je niet weet wat dat betekent, moet je even mijn video over de suikermythes bekijken. Maar ik vind dat toch een extract. En bij dadels is het gewoon de hele vrucht wat je gebruikt om iets zoet te maken. Doe alle droge ingrediënten bij elkaar en roer dit. Dan gaan de dadels erbij en de koude boter. Als je hem in stukjes snijdt, kneed het zo meteen wat makkelijker. Kneed nu alles tot 1 geheel. Het deeg plakt niet meer aan je handen, maar is ook niet zo droog als het kruimeldeeg wat we voor de apple crumble cheesecake hebben gemaakt. Bekleed vervolgens een bakplaat met bakpapier. En dan maken we bolletjes van de grote deegbol. Je neemt hiervoor een klein klontje van de grote deegbol en die ga je vervolgens in een klein balletje kneden. Dit is een wat groter bolletje, maar ik ben bang dat ze te droog worden. Als je het lekker vindt, kan je ze ook kleiner maken natuurlijk. Dit is niet mijn favoriete werkje, want je bent er wel even mee bezig. Ik deed dit vroeger zelf altijd op school. Dat vond ik altijd zo knus voor Sinterklaas. En dit is ook super leuk om met je kinderen te doen of gewoon met je partner op een zaterdagavond. Echt een top zen activiteit, wat je ook nog eens lekkere pepernoten oplevert. Als je heel lui bent, dat heb ik ook wel eens, dan kan je ook natuurlijk grote brokken speculaas hiervan maken. Werkt ook prima. Oh, dit ruikt nu al zo lekker. Ik heb echt trek in pepernoten. Tadaa! Nu gaan de pepernootjes de oven in. De pepernoten bak je nog 20 minuten in de oven. En aangezien wachten heel saai is en ik er crackalicious uitzie, gaan we gewoon zingen. Crackalicious, deffalicious, make the boys go loco. Crackalicious, deff, crackalicious, deff. Of, wat dacht je van deze? I came in like a cracking ball. Oh, shit. Yeah, ze zijn klaar. Nee, sorry, dit moet langer. We gaan gewoon voor de tweede ronde met 10 minuten. Oeh. Op zich. Je moet ze sowieso altijd eerst even laten afkoelen voordat je ze gaat eten.
Kijk, ze zijn wel goudbruin genoeg, maar ze voelen nog steeds een beetje zacht. Zal ik het doen? Zal ik het niet doen? Ik ga ze toch nog 5 minuutjes bakken. Nou, nu is het klaar hoor. Zijn ze weer wat harder geworden? Ondertussen heb ik gesport om ze te laten afkoelen en om ze niet allemaal op te eten voordat ze afgekoeld zijn. Ze zijn nu afgekoeld en ik ga je even de grootste en de kleinste laten zien. Want het is gewoon heel lastig om ze allemaal dezelfde grootte te maken. Dit is de grootste. En die is nog een beetje smeuig aan de binnenkant. Zelfs deze grote is nog steeds een beetje droog. En ik heb eigenlijk veel meer boter erin gedaan dan bij reguliere recepten. Daardoor zag je ook dat het net iets meer plakte aan mijn handen en aan het deeg zelf. Ik denk dat je misschien met wat melk of zo, dat zag ik bij andere recepten, maar ja, dat had ik net niet in huis. Dat je ze misschien wat smeuiger kan maken. Of iemand anders had de tip gegeven om de havermout eerst te weken. Dat zou ook nog kunnen. Maar weet je, voor mij is het allerbelangrijkste dat als ik zoiets maak, een clean namaak ding van iets ongezonds, dat het voor mij zeg maar mijn craving vervult. Want dat is mijn probleem. Op dit moment zie je gewoon overal pepernoten of kruidnoten. En ik vind ze super lekker. Maar ja, dan wil ik mezelf niet helemaal volvreten met de suiker en de tarwe. Daar krijg ik gewoon buikpijn van. Dus dan is dit mijn oplossing. En het mag dan niet precies zo smaken als de ongezonde versie. Voor mij vervult het wel die craving. En dat vind ik persoonlijk het allerbelangrijkste. By the way, ik moet zeggen, dit is een perfecte sportsnack, bedacht ik me toen ik ging sporten. Want er zit havermout in, dadels, voor de rest niks boeiends. Maar dat zijn allebei wel dingen die je energie geven tijdens de training. Dus je zou dit ook als een pre-workout snack kunnen beschouwen. Dit is de kleinste. Die is een stuk crunchier. Dit is echt net zo'n koekje wat je uit de winkel koopt. Gewoon echt heel bros, heel knapperig. Maar ik heb een voorkeur voor die grotere. Die is net iets smeuiger. Om te winnen moet je het volgende doen. 1. Abonneer je op mijn kanaal, uiteraard. En 2. Laat een comment hieronder achter met wat voor soort video's jouw favoriete video's zijn. Ik ben benieuwd. Jullie komen namelijk altijd met super goede ideeën. En ik vind het zo leuk om video's op jullie verzoek te maken. Dus abonneer je op mijn kanaal en laat een comment hieronder achter met wat jouw favoriete soort video's zijn. Of mag ook zijn wat je iets nog zou willen zien, wat je nog niet hebt gezien. Let me know. En dan rest mij niks meer dan jou heel veel succes te wensen. En als je geabonneerd hebt, dan zie ik je volgende week. Dankjewel voor het kijken. Ik heb gehad van jullie om advies te geven over hoe vind je de perfecte man. Ik klopte altijd aan bij Nadine voor advies en ik denk, jongens, we gaan het over de liefde hebben en hoe vind je de perfecte man.